In deze oertocht zitten we bij het Kamer Muziekfestival. Ik ga opraad met de artistiek leider Jeroen Reuling. Wen het in Parijs en Amsterdam, maar is nu al onderwijs naar Schiermonnikoog. En ik doe dit samen met mijn vriend Sjors Mutsaerts, die zakelijk leider is van het festival. En ja, het is eigenlijk een heel goed lopend festival. We zijn eigenlijk al 18 jaar uitverkocht. En Sjors is al op Schiermonnikoog. Nou, dan moeten we echt terug. Ik geloof dat ik net op een brommer reed, geloof ik, op mijn 16e. En we hadden een gemeenschappelijke vriend, Joep van het Hek. Mm-hmm. En die was jarig en we kenden elkaar helemaal niet, maar Jeroen was uitgenodigd, ik was uitgenodigd. En, ja, ik zat in de muziek en ik speelde cello en hij was heel erg sportief. En op de een of andere manier hebben we elkaar erg gezocht in die... En dat is altijd zo gebleven. Hij was muzikus, cellist, heeft gestudeerd bij André Navarra in Detmold, waar ik overigens heel vaak langs ben geweest. Ik denk ook dat het aan Jeroen en zijn familie te danken is dat ik zo eigenlijk ook in die klassieke muziek ben gerold. Ik ben in die zin echt een beetje opgevoed door de familie Reuling. En, dus het was evident voor mij dat Jeroen het artistieke stuk ging invullen. En ja, toen zijn wij gaan wandelen op Schiermonnikoog. Toen zei ik, vond het zo leuk om hier eens een keer een concert te geven. Toen zei hij van, weet je wat? Jij zoekt de muzici, ik het geld. Ik heb bedrijfskunde gestudeerd. En ik ben toen in de reclamewereld gerold. En daar ben ik in 2000 uitgestapt. Ook omdat ik behoefte had om iets anders te gaan doen. Nou, dat viel dus mooi samen met het plan om hier dat Kamermuziekfestival op te tuigen. Maar vanaf 2000 ben ik gewoon een andere kant op gegaan. Ja, u doet gewoon nu waar u zin in hebt. Ja, precies. Ik doe waar ik zin in heb, ja. Nou, dat is mooi. Ja. En daarna heb ik ook nog een andere baan gekregen aan de muziekkapel Koningin Elisabeth. Dat is een heel prestigieus school. Waar echt alleen voor toptalenten uit de hele wereld. Daar heb ik samen met Gary Hofman een klas. En we hebben 8 leerlingen. En die mensen komen echt overal vandaan. Maar het is echt heel hoog niveau. Mensen die al carrière maken en zo. En dat is ontzettend leuk. Maar ja, dat doe ik. En ik geef wel regelmatig masterclasses. En soms op festivals. En ik heb in ieder geval een druk genoeg leven. Ja. En waar komt u vandaan? Ik kom uit Landsmeer. Maar ik heb altijd in Heerenveen gewoond eigenlijk. Ja. Dus er is een band met Friesland. En hoe vaak komt u er al dan? Waar? Op het festival? Oh, al jaren. Maar dat is 1 keer per jaar is het, hè? Ja. En dat is nou meer dan 10, 15 jaar al. Zolang het is ongeveer. We houden erg van die muziek. Dat is heel mooi. Het is een hele goede sfeer. En het is natuurlijk een unieke combinatie. De mooie muziek met de prachtige natuur. Ja. Dus je kunt eind gaan wandelen en s'avonds naar mooie muziek luisteren. Ja. Ja, we wilden eigenlijk naar het concert in de Gottschalk, maar dat was allemaal al uitverkocht. Dus er is heel veel al uitverkocht. En we waren er dus een beetje laat bij, wat dat betreft. Het is trouwens niet alleen muziek, hè. Er zijn ook wandelingen met de boswachter, dat willen we ook gaan doen. En er zijn ook films. Dus er is een heel divers aanbod. Ik ben erop gewezen door iemand die van plan was te gaan. En zo is het ontstaan dat we nu met z'n viertjes zijn om het festival te bezoeken. Maar dit is ook wel zo'n mooie combinatie van op zo'n eiland zijn en dan ook concerten kunnen bezoeken. Dus ja, dat vind ik wel heel erg leuk. Laat ik zo zeggen, het festival heeft de schaalgrootte van het eiland. Dus ja, op is op. En daardoor blijft er een afhankelijkheid van subsidiënten en van de grote cultuurfondsen in Nederland. En wij worden trouwens ook ruim ondersteund hier door de gemeente en door de ondernemersvereniging en Wagenborg. In eerdere edities van het festival waren er ook speciale concerten houden midden op het water op de veerboord onder de noemer Ode onder Wadden. De cello van Jeroen is van zijn Heidwest. Die had er 40 hier op spelen. Hij heeft me nooit les gegeven, maar wel vaak voorgespeeld. Hij was super positief altijd. Dat was ook wel prettig. Mijn leraar was minder positief. Hij was gewoon trots. Ja, ik denk dat hij ook wel trots was, maar ja, mijn leraar was gewoon vrij hard. En heel veel eisend en dat gaf enorm veel stress. Zeker toen ik jonger was. En mijn vader, dan kwam ik bij mijn vader, die was heel positief. En dan ging ik weer terug naar mijn leraar en dan zei hij tegen me van, wat is er gebeurd? Het gaat goed. En dat was gewoon meer mentaal dan ja. En er zijn mensen die met elkaar repeteren.
zeg maar 3-4 dagen voor een concert. Dus we beginnen vandaag met repeteren voor het concert van zaterdag. En ik probeer de repetitieschema zo aan te passen dat er genoeg repetitietijd is toch om de dingen zo goed mogelijk onder elkaar te krijgen. En de mensen komen hier echt om heel goed te spelen. Dus ze vinden het leuk om er te komen, maar ze willen ook heel graag goed spelen. En dat is wel heel leuk. Ja. Yeah, for sure. That should be slower. Yeah. Zo. En wat nu? Nu gaan we naar de fysiotherapie. Naar Annette. Ah. En ja, hij is echt een heel goede fysiotherapeut. Dus heel veel muzici gaan naartoe. En ook in maart, als we het Jong Talentenfestival hebben, dan gaan jonge mensen die fysieke problemen hebben naartoe. En dan geven ze oefeningen. En ik ga er nu eigenlijk meer naartoe, gewoon voor de ontspanning. Je kunt wel even mee naar binnen, maar misschien niet bij de behandeling zelf. Nee. Dan sta ik daar met Naki. Dat had ik eigenlijk wel verwacht hoor. Maar... Ja. Ik kom met de filmcamera even binnen. Vind je dat goed? Ik heb hij volgt mij. Kom maar, Herman. Ik vind het geweldig mooi, want ze komen uit alle hoeken van de wereld komen ze hier eigenlijk heen. En nou zijn de meeste uiteenlopende klachten gaan ze wel, maar dat komt vooral deel op de schouderklachten. Het zal langdurig in diezelfde houding, hele plots in dit soort bewegingen bij de pianisten of de violisten. Ja, hoe raar. Helemaal saai en dan helemaal dit alles op slot. De cellisten die zitten soms ook in een hele rare houding. We kunnen samen plotten dwaffen de meesten die dus in slechte houding bezig zijn met hun werk. Ja. Dat we dat dan verbeteren kunnen. Ja, dat vind ik mooi. Jeroen zei ik dat er toch echt wel om die houding denken moet. De eerste optredens binnen Joen in het ontmoetingscentrum. Els en Saskia gaan een lading blommen meenemen van de festival. Als het hier op het podium staat, moet je natuurlijk wel van achter in de zaal ook wat kunnen zien. Dus het is wel mooi als het een beetje groot en allure heeft, hè? Ja. Dit doen we altijd synchroon met z'n tweeën. Zij is de leiding en ik kijk, weet je. Oh, nou deze bloem, nou deze. Het festival wordt Joen hier bij mij een dinerconcert, maar daarvoor moet er nog wel wat gebeuren. Meerte Nieuwenhuizen is een van de vrijwilligers. Ze komt helemaal uit Amsterdam hierheen. Er is natuurlijk altijd in maart het festival Jong Talent en in oktober dit festival. En ik vond het zo leuk dat ik 1 keer een maartversie was en in oktober. En sindsdien ben ik een soort van hooked verslaafd. Dus ik kom elk jaar weer terug. Ja, je hebt je eigen werk een beetje aan de kant gezet, begreep ik. Ja, ik heb sinds een aantal maanden een nieuwe baan bij het Concertgebouw in Amsterdam. En ik heb tijdens mijn sollicitatieprocedure al aangegeven, luister, als ik word aangenomen in oktober ben ik er een weekje niet. Want dan ga ik naar Schiermonnikoog. Er is iets heel bijzonders aan de groep vrijwilligers ook die hier elk jaar weer terugkomt. We zijn zo'n hechte groep mensen en ik denk ook dat het komt omdat het eigenlijk allemaal mensen zijn die heel erg van de Waddeneilanden houden. Ik kom zelf uit Friesland, uit Drachten, dus ik ben opgegroeid op Vlieland elke zomer. Dus die Waddeneilanden zitten in mijn hart. François Guy en Denise Pascal binnen repeteren in de Grote Tjerke. François had dezelfde leraar als Jeroen Reuling. No, it's such a privilege, you know, to play with artists like Denis Pascal, and there is no way of being the first or the second, or it's really like a great family. Ik denk dat als we deze kwaliteit kunnen vasthouden en die aantrekkingskracht blijven houden voor talent, en wij mogen steeds rekenen op de gastvrijheid van het eiland hier. Nou, dan hoeven we denk ik niet zo heel erg ingrijpende dingen te veranderen om de komende 5 jaar gewoon aantrekkelijk te blijven. Voor het publiek, maar ook voor muzici die hier komen. Cornélie en haar man Ben Rivière op het eiland. En nu gaan we dus diverse concerten horen, meemaken. We beginnen vanavond met het Vrafje, zoals dat heet. Maar daar gaat u ook naartoe? Ja. En we zijn hier nu voor het 17e jaar bij dit festival. Dus 1 keer gemist, dat halen we nooit meer in. En de laatste 10 jaar denk ik, de hele week. En dus nu ook in het voorjaar bij het Jong Festival. Ja. Het Vrafje start om 8 uur en ik ben eigenlijk al wat roppig.
en ik ben net de enige. En wij gaan zo dadelijk wel aan een glas wijn en een bitterbal. Ja, toch? Ja. Dus je bent welkom. Als je wil, nodig ik je uit. Oh, heel goed. Overal waar we komen testen we bitterballen. Ja, we zijn gewoon dol op bitterballen. Ja. En dan merk je dat er een groot verschil is tussen de ene bitterbal en de andere bitterbal. En dan is het haast Safir. Dus zij kwam thuis, een dagje weg. En ik zeg tegen haar van, ja, we gaan naar Schiermonnikoog. Ze zegt, wat is dat? Dat klopt niet, hè? Dat klopt niet. De hele week muziek? Nee, zegt ze niet. De hele week muziek. Nou ja, ik vind muziek wel leuk. Maar om nou elke avond naar een klassiek concert te gaan, vond ik wel een beetje overdreven. Maar ik vind het geweldig. Na het eten van erwtensop krijgen we een optreden van Kai Strobel. Hij werkt op het Jong Talentenfestival in maart en had de International Percussion Competition 2018 won. We hebben nu de erwtensoep gehad. En we gaan nu over naar de toe. Ik weet niet wat het gaat worden. En glas wijn, het was heerlijk. Het is gewoon gezellig, deze hele entourage, het is geweldig. Dan brengen de dames van Wishful Singing nog een aantal liederen over Maria. Het is nieuwsgierig, het festival rint deze week nog. Zoek op schiermonnikoogfestival.nl voor meer informatie. Zoek na je week weer naar de oertocht, want dan volgen we 400 koninginnen en haar bijenvolken. Naar het Ameloon.